Het Wereld Natuurfonds is verbijsterd over de beschuldigingen van een advocaat uit Middelburg. Die noemt in het Algemeen Dagblad het fonds een criminele organisatie. Volgens hem klopt het WNF donateurs geld uit de zak door de illegale dierenhandel sterk te overdrijven. Er zou gebruik zijn gemaakt van foute cijfers om niet alleen donateurs, maar ook regering, politie en justitie vals voor te lichten. Volgens het WNF zijn de beschuldigingen uit de lucht gegrepen. Daarnaast noemt het fonds een klap in het gezicht van al die mensen die zich wereldwijd inzetten om de illegale handel in bedreigde planten en diersoorten tegen te gaan. WWF in many ways is like a transnational corporation. You think about it. There's no such thing as WWF. It's not a unitary organisation. There are, I think at the last count, there were 28 or 30 separate national appeals. And these are coordinated through WWF International. Now, Prince Bernhard was the first president of WWF International from 1961 till 1976. And WWF International owns the copyright, the trademark of the panda, the trademark of the WWF initials. And it licenses WWF Netherlands, WWF Germany, WWF UK to collect money using its name and its logo, which has become one of the best known symbols really in world advertising today. Mm. There are exceptions, however, to the rule. The South Africans have never paid any kind of fee for the use of the panda symbol. The Americans also refused until recently to pay for using the panda logo. And in fact they were only persuaded to make I think $1 million a year payment for the use of the symbol after a lawsuit was threatened by WWF International. But most other national appeals send a third of the money they collect to WWF International for distribution around the world on various worthy projects, as they think. Now you would have thought that the people who paid the piper would call the tune. In other words, that the national appeals would be able to set the policy for WWF International, but that's not the case. And the reason it's not the case is that in 1970, between 1970 and 1972, Prince Bernhard set up a thing called the 1001 A Nature Trust. And this invited 1,000 of the world's richest people, and we're talking here about mega rich people, the Rockefellers of this world, the rousing Tetra Pak fortune, the Thysons, the Loudons, the big money people. He invited them to give $10,000 each, the fee's since gone up to $25,000 each, to WWF, to the 1001 Club, for use by WWF International. So in 1972 then they had a $10 million capital sum, and that made them financially independent of the national appeals. So basically the Secretariat in Switzerland could do exactly what it wanted and pay no attention at all to the opinions of WWF Switzerland or WWF Netherlands or WWF UK. They could just go their merry way, and there was no financial sanction
which could be applied against them. Since then, 25 mega-rich people belonging to the 1001 Club have each donated $1 million to Prince Bernhard's charity. So the capital fund available to WWF International is now astronomical. I mean, they have a huge amount of money, and they are effectively immortal. It's one of these immortal trusts now, which can do more or less as it likes. Its membership list is secret. We have, however, seen two copies of it, the 1979 list and the 1986 list. The 1001 Club. Of the 1001. And it contains practically every functioning corporate criminal in the world, barring Mark Ritt. Daar zijn de appeltjes van Oranje weer. Sinaasappelen, zoek ze zelf maar uit. Grote, kleine, ik heb ze in elke maat. Bij er is in, sappeltje kind, zo roept iemand op straat. Ja! Daar zijn de appeltjes van Oranje weer. Sinaasappelen, slaat een kistje in. Goedenavond dames en heren, daar zijn we weer met een nieuwe aflevering van Appeltjes van Oranje. Dat ziet u alleen bij Mokum TV op het kwaliteitsnet A2. Hè? Want zoals u weet, A1, daar kunt u alleen maar kunst en religie zien. En op A2, daar gaan we werkelijk met de monarchie mee. Ja, het is nog even aftellen natuurlijk. Volgende week woensdag wordt daar op de Dam een nieuwe Europese veiligheidszone uitgeroepen. En zaterdag zullen daar zo'n ongeveer 60 representanten van de laatste regerende of niet-regerende vorstenhuizen van Europa daar acte de présence geven op dat zeer besloten bal dat Beatrix daar ter ere van haar 60ste verjaardag gaat organiseren. Ja, zoals ik al zei, slechts 60 uitverkorenen uit de royalty, wereld van de royalty. En daarnaast nog 100 ongekroonde groten der aarde zullen daar acte de présence geven. Het feestje is zo besloten dat zelfs de arme burgemeester Scheltoppartijn nog niet eens daar in het paleis, toch het voormalige stadhuis van onze gemeente, mag daar zelfs niet eens aanwezig zijn op dat bal. Dat diner dansant, zoals het officieel staat, aangekondigd. En dat terwijl onze burgervader toch nog in de jeugdjaren van onze koningin, toen zij nog kroonprinses was, de vaste danspartner van Beatrix is geweest. Dus ja, het is weer een hard gelach voor onze arme burgervader, die toch al zoveel gekweld is. Ja, er is natuurlijk ontzettend veel aan de hand in de aanloopfase naar deze gigantische gebeurtenis in Amsterdam. Er is afgelopen dinsdagavond in café De Bali weer een nieuw republikeins genootschap in het leven geroepen. U weet waarschijnlijk nog wel dat we hebben reeds een republikeins genootschap, maar dat is toen in de tijd dan door die ex-Elsevier-directeur, voorzitter moet ik zeggen, Pierre Vinken uitgeroepen. Samen met onder andere Martin van Amerongen en wat ex-commissarissen van de koningin. Het nieuwe republikeinse genootschap, dat komt voort uit de Amsterdamse studentenbeweging, is erg tegen het oude republikeinse genootschap gekant, omdat men dat een elitaire organisatie vindt die te veel voortbeduurt op de republieksvorm zoals die in de tijd in 1587 is uitgeroepen bij de Unie van Utrecht. En vonden ze het veel te conservatief en te oligarchisch en op enkele uitverkoren families geënt. Dat nieuwe republikeinse genootschap, dat is natuurlijk dan volkomen breed democratisch. En men wil daar het studentenverzet en de ontluikende arbeidersverzet wil men daar samenbundelen tot een actie. En de bedoeling is dat volgende week dinsdag, net voordat het Dam wordt uitgeroepen tot spergebied, wil men daar dan op rituele wijze de nieuwe republiek gaan uitroepen. Onder meer door het hijsen van een Nederlandse vlag waarin dan een gat is geknipt, zoals de opstandelingen in de tijd in Roemenië dat ook hebben gedaan tegen Ceausescu en zijn vrouw.
Dus ja, dat wordt een gigantische happening. Deze jonge republikeinen, ik sprak 2 van de oprichters, dat zijn Wout en Marieke van de economische faculteit van de Universiteit van Amsterdam. 2 jonge studenten. Ze hebben dat allemaal in de tijd, die hebben het allemaal opgericht. Die zijn dan ook verantwoordelijk voor de organisatie van het Bali-gebeuren gisteren. We zijn 2 jaar geleden, waren ze al bezig. Misschien bij enkele kijkers zijn ze toen nog wel tegen het lijf gelopen, want toen stonden ze bij het Vondelpark, het folderen voor de Republiek. En toen kregen ze gigantisch positieve respons van het publiek, uitgezonderd van een paar orangistische tuig dat probeerde hun te bekogelen met bierflessen. Maar voor de rest hadden ze alleen maar louter positieve respons gekregen. En vandaar dat ze nu zijn gekomen tot de oprichting van het, wat officieel heet, het nieuwe Republikeinse Genootschap. Jongens en meisjes.